Het was gewoon zo leuk om te doen, Sam. Ja. Jij vond jij ook, hè? Ja, we hebben er echt naartoe gewerkt. Ja, Het is zo gaaf om dat mee te mogen maken. Ja, echt dat was super. Ja. Heel goed. Ja, heel tevreden. Leuk. Ja. Een 7,5, een 7, nog een 7,5 en een 8 voor Meijel. Ik was absoluut tevreden. Ik vond het een hele, ja, gewoon een nette 7,5 gemiddeld. Dat vond ik gewoon prima. Ik bedoel, nee, echt tevreden. Oprecht tevreden. En als eerste, ik bedoel, dat is voor ons, ja, mogelijk, mensen vinden dat wat lastiger. Daar hadden wij dan gelukkig niet zoveel problemen mee. Maar ook voor een jury lijkt me dat heel lastig. Want je zet daar dan toch, je zet daar iets neer waar je de anderen tegen gaat afzetten. Dus nee, een keurige 7,5. Ik bedoel, prima. Tevreden. Prima, nee, super tevreden. Ja. Geweldig. Ik bedoel, ik vond veel koppels echt gewoon, ja, stralen, super. Nou, wij hadden natuurlijk wel een klein beetje bewust gekozen voor een wat rustigere Engelse wals. Beetje, ja, geen probleem. Maar nu gaan we iets spectaculairs doen. We hebben gekozen voor een passo doble. Dus dat wordt wel wat spannend. Ja, Ja, lekker met iets meer dynamiek en vurig. Ja. Ja, zeker. Pas bij Sam. Ja, dat dynamiek en dat vuur, hoe dat eruit gaat zien voor Meijel, dat gaan we zo meteen zien. Een passa doble voor Anget en Sam, voor Meijel dus. Zo. Anget en Sam, kom erbij staan. Zo, Anget, je eerste reactie, hoe ging het? Ja, vraag het dus aan Sam. Zal ik dus even Sam vragen voor je, Anget? Nou, het blijft een razendsnelle dans. Het ging gewoon ijzersterk. Het ging gewoon perfect. Echt. Nou, kijk eens, perfect, Anget. Zo, en dat hoor je dan graag, of niet? Dit keer wilde ik een beetje uithijgen, dat is gelukt. En nu heb ik even tijd nodig om op adem te komen. En hoe was dat voor jou om deze dus toch wat vurige dans, die je het zelf noemde, te doen? Past een beetje beter bij mij, eigenlijk. Ja, hoezo? Ja, Anget heeft wel iets van pittigheid, denk ik, in zich. Of dat er helemaal uitgekomen is, weet ik niet. Dat mag een ander beoordelen, maar dit was heerlijk. Ja. Nou, laten we dat dan meteen even gaan laten beoordelen. Kom er hierbij staan. René, hoe vond jij het? Kwam die pittigheid eruit? Jazeker. Passo doble, een dans van passie en vurigheid en temperament. Nou, dat hebben jullie heel goed gedaan. Ik moet wel als eerste eigenlijk zeggen, geweldige outfit hebben jullie. Top. Ja. Heel mooi match inderdaad. Wat zeiden jullie erover tegen elkaar?
Ja, dat dat gelukt is. Het is natuurlijk altijd een pluspuntje, zeker. Ik zag Sam in het begin lachen, heel even lachen zo. Ik zeg, ging het zo goed of was het toch iets wat minder ging? Zoals ik zeg, er waren een aantal momenten die bij de trainingen nog wel eens twijfelachtig waren, maar die gewoon zo vanzelf gingen bijna. Dan komt er van nature gewoon een glimlach op je gezicht als het zo goed gaat. Hè? Ja, dus dat was wel, ja zeker. Ja. Nee. Geloof me, jullie hebben het echt goed gedaan en daar mogen jullie heel trots op zijn. En Anget, je bent echt een voorbeeld voor alle bestuurders hier in Pelemaas en misschien zelfs in het land. Kijk eens, Goed zelfs gedaan. in het land. En zal ik nog eens even wat anders zeggen? En ook voor een andere categorie mensen. Ook als je gezondheidsproblemen hebt, kun je meedansen. Ja, helemaal mee eens. Nou, mooi. Ja, jij wilde vandoor, Renate. Jij denkt een statement gemaakt. Maar eigenlijk wilde ik ook nog even horen wat Joanna ervan vond. Vind je dat goed? Oh ja, vind ik. Oh, ja, is goed. Joanna, wat vond jij ervan? Ben je bang voor mijn commentaar? Nee? Nou, daar hoef je ook absoluut niet bang voor te zijn, hoor. Want ik vind het geweldig om te zien hoe jouw mimiek past bij deze dans. Heel goed overgebracht. En jullie presteren ook echt goed onder druk, dus. Dat hebben jullie maar weer laten zien. En ik heb ontzettend genoten van deze dans. Nou, kijk, dan nu snel naar de grillroom. Dankjewel, Anget. Ja, Anget, zwaai maar even hoor. Dat mag. Moest even. Moest even. Een rondje met de dochter. En zo moet dat ook. Volgens mij heb jij meer dan genoten. Ik heb ook echt meer dan genoten. Ik vind überhaupt de hele wedstrijd, het idee erachter, het programma. Ja, ik kan alleen maar de omroep heel veel complimenten geven. Dit is echt fantastisch. Dat je in staat bent om van mensen... En ik ben er ook een die eigenlijk amper gedanst heeft. En velen met mij. En dat wat Leon net zei. En dat je dan zoiets met elkaar kunt neerzetten. En wat dit maakt tot dit programma, vind ik echt chapeau. Applaus voor de omroep. Heel mooi. Maar Sam, je hebt het er ook uitgehaald. Ook complimenten voor jou, toch? Ja, het was geen makkelijke passo doble. En dat zei ik aan het begin ook al tegen Anget. We moeten wel even kracht gaan zetten. Maar ja, ze heeft gewoon alles eruit gehaald. En ik moet het eraan leren, maar ze zal het zelf moeten doen. Ik zei het de vorige aflevering ook al. Je moet er zelf de passen maken. En dat heeft Anget ongelooflijk goed gedaan. Nou, alleen maar lof en complimenten. Ga lekker met de beentjes omhoog. Ga genieten. Ja, lekker. Dankjewel, Natalie.